Hoi, jongens en famkes. Ja. Hier ben ik al. Maar ja, leuke filmpjes voor je. Want... het is nou... Tomketiet. Wij hadden het in een politieauto zitten, Romke en ik. Nou ja, vertel maar net waarom. Want het wie wel een lietspietje dom. De politieauto. Cornelia zit achter de computer. Ze typt al je wutjes op het scherm. Tomke stiet naast haar. Cornelia, mag ik een spultje doen op een computer? Van die beerkes. Nee, Tomke, dat kan net. Ik ben nog net klaar. Wat je toch maar even lekker boeten. Het is mooi waar. Ja, lekker. Nee, boeten daar. Dat wil ik wel. Kom, Tomke. Romke stiet al binnen door. Tomke zit een beetje zwart naar Cornelia en naar de computer. Maar dan loekt er zijn jaske om. In het tuin je her. Net op het dik komen. Even later watje Romke en Tomke in de tuin. Romke graaft een gat onder de grauwe beem. Tomke riet roensjes op zijn trekkerke. Ik wou dat Janna Joe hier wie. Dan konden we een tent bouwen. Ja, dat zou mooi wezen. Maar Janne Joe is hier net. Nee, maar we kunnen Janna Joe wel even ophelpen. Is nou het huis van Janne Joe dan wel fieden, Tomke? Ja, je bent er al zo vaak geweest met Cornelia. Skiet gemakkelijk. Tomke rent de tuin uit, de stoepen eist de dik op. Romke doet het om hem heen. Hokkerkant maar weer nou uit, Tomke. Even denken. Wie het nou die kant of de oren? Nee, die kant. Tomke begint erin. Bij Skofkel komen ze bij een zebrapaad. Wat maakt wij nou, Tomke? Oerstekken of de bocht om? Nee, net oerstekken. Ja, wel oerstekken. Ja, ik weet het alweer. We moeten naar de oorkant, naar het park. Daar ben het Janna Joe. Kom, Romke. Een auto houdt al stil voor het zebrapaad. Romke en Tomke stekken de dik oer. Maar waar is het huis van Janna Joe? Het moet bij het park wezen. Tomke rint en rint en ziekert. Hij kent net fine. Binnen wij verdwaald, Tomke? Verdwaald? Hoe komt je daar nou bij? We zijn al haast bij Janna Joe. Ja, deze kant maar uit. Tomke giet een orendik in. Maar je bent het Janna Joe ik net. Hoe kan dat nou? Hij werd een beetje bang. Hij giet op een bankje zitten. Wie hij maar weer thuis bij Cornelia. Cornelia zit nog achter de computer. Ze is haast klaar. Wat wordt je Romke en Tomke lang in de tuin? Oh, ik zal ze een koekje brengen. Cornelia rent met 2 koekjes de tuin in. Maar wat is dat nou? We hebben Romke en Tomke. Romke, Tomke, hier komen. Ik heb lekkere koekjes. Maar Romke en Tomke komen net. Cornelia ziet het overal. Nou, Romke en Tomke binnen in de tuin. Cornelia werd nou heel ongerust. Tomke zit nog op het bankje in het park. Waar ben het Janna Joe nou? Hij weet het niet meer. Shit, Tomke! Een politieauto! Oeh, hij komt deze kant uit. De politiewagen stiet stil bij het bankje. De politieman stapt uit. Hé, binnen dat Romke en Tomke net? Wat toch Jim hier al in? Wij willen naar Janna Joe.
Maar we kunnen haar huis niet meer vinden. Aha. En Cornelia weet net wat je binnen. Nee. Dat dacht ik al. Nou, stap maar gauw in, dan zal ik je hem veilig thuis brengen. Cornelia is vast heel ongereisd. Wat maak je in een politieauto, Romke? Mij de sirene dan ik, hoor? Heel even dan. De politieauto begint te rijden. Het zwaailicht en de sirene gaan aan. Oh joh, wat spannend. Na een skofke draait de auto de straat in en stopt het bij het huis van Cornelia. Cornelia schrikt. Maar dan schudt ze twee blierde snutsjes achter het ruit van de politieauto. Oh, Romke en Tomke. Ik had je hem overal zocht. Hier binnen die twee dagen niet waarom, Cornelia. Ze wonen naar Jan en jou. Maar wij konden haar huis net vinden en toen ben we verdwaald. En toen mochten we in een politieauto. Vind je het geweldig, Cornelia? Ik wil letterlijk politieman. En dan wil ik zo'n auto ha. En dan ben ik een politiehoen. Een echte speurnoos. Ja, dan kan ik Tomke mooi helpen. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze daar nog gauw een tuut. Stonke. Wat stond is dat? Wat hoop ik? Waar ligt hier een skateje? Ik Aldo. Jood geen Pier en Marieke wen naar Paken. Nou, je weet er wel wat voor sterke verhalen die altijd vertellen kind. Dit keer vertelt er hoe dat er piraat wie. Ja, gaan we weer. Pier en Marieke jonge zoon. Een jongen en een famke heel gewoon. Wat je thuis op boten door. Binnen krijgt leek als een oor. Maar toch had ze me klaar. Ja, heel speciaal. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. Paken Piraat. Op sneuntemiddag zitten Pier en Marieke bij Paken onder thee. Paken je bellen of ze hem wat aaien brengen koen. Dat wonen ze wel. Paken? Wij hebben het oud huis west. Dit paken we. Dat krot. Dat al zo lang leeg stiert. Ach, heden hadden dat nog nooit sloopt. Het stiert al langer als een hier leeg voor kleeuwen. En ga je maar invest? Ik net, ik dwarde net. Maar Pier wel. Zo, Pier, doe al, jongen. En? Wie er nou wat te vinden? Nee. Oors neer als oude troep en spinreeg. Ja, maar ek meester. Ja. Pier had een bestjoen paken. Dat wennen daar onder de oude kranten. En dat... Ik weet echt net wat het wie. Maar het wie wel griezelig. Wie is te bang? Nee, echt bang. Maar nou, ik hier niet bij me en doe... Wie het misschien een oeriburi? Ik weet het net. Ik kom net goed zien. Een oeriburi? Wat is het dan? Weet je hem net wat een oeriburi is? Nee. Nou, mat het net rader. Hem leren Sint-Wurg ik niet meer op squallen. Ja, ik weet het nog goed. Ik had vroeger zelfs al eens een keer een oeriburi jongen, joh. Nou, dan skrikst wel je, Pier. Ik kan me wel indenken dat Stodi daar net op dingen gemak vielderst. Maar wat is het dan? En waar had Paken die dan jongen? Die oeriburi? Nou, krijgt als Pier in een verlitten huis. Want zo, daar wonen ze. Het leeft op een zouder. Wie dit ik op een zouder, Pier? Waar Stoom jongen hast? Ja, in een kemmeke op een zouder. Oh, dan kan het net missen, jongen. Dan hast je een echte oeriburi jongen.
Zo wis als Wopke Libbet. Nou weet ik nog net wat een oeriboeri is. Nou, ik zal het je vertellen. Maar ik was die al, het is geen leuk verhaal, Jer. Het is nog uit de tijd dat Pake piraat weer. Had Pake piraat wist? Dat wist ik niet. Nee, daar praat ik liever net meer over. En dat weer net zo'n mooie tijd. Ik geloof, ik kan het ik beter maar net vertellen. Ah, nee, Pake, vertel nou. Vertel nou. Kom op, Pake, vertellen. Vertellen. Wij willen het nou weten. Nou, goed dan. Hartje. Ik wie dus piraat. Op een skip? Ja, vanzelfs. Wat hoor ze? Een piraat zit op een skip. Een piratenskip. Oors best geen piraat. Alhoewel, ja, dit verhaal speelt net op een skip. Ja, wel, en ik was van de wal, nou, dat snap je wel. Nou, en op een keer wien we bij een onbewennen eiland. En op dat eiland stier een ruïne. Dus er hier wel in wennen? Ja, blinder. Hier lang lien hier daar een piratenhoofdman wennen. In zijn roversburgt. Dat wie net de eerste de beste. Maar op een dag wie er samen verdwoen. Verdwoen? Ja, gewoon verdwoen. De meesten, ze zeggen hem nooit meer. Of de deer wie, of nog libben, geen ien die het wist. Maar wat elke ien wel wist, wie dat er een grote schat lezen moest in zijn burcht. Hij hier saffele bijen waar roofd en stel, dat moest wel een gigantische schat wezen. Van de burcht weer naar verin van tijd net volle meer oer als een ruïne, maar lieke goed dwarde geen een erheen om die schat te zieken. Behalve ik dan. Pake? Doe de Pake er wel heen? Ja, wees wel vanke. Ja, ik wil wel eens wat belibje. En boppen dat dacht ik, stel nou eens dat er echt een schat te vinden is. Dan ben ik riek. En dan hoef ik net langer als piraat nog het libben. Dat, ik erheen. Alleenig. Ik ben dat eiland oersloept. Trostikels, oer scherpe rotsen, dwestroch twam bij struiken en brandnettels. Blot op het lief. En zo kwam ik lang omlet bij die oude ruïne, zonder dat één mission hier. Maar het weer toch een onbewennen eiland? Ja, dat weet ik zo. Maar dat wist ik toen nog net. Nou, ik kom daar bij die burcht, zegt die zussen. En ik klim naar binnen. Alle gespinregen en oude troep. Daar wist er alles van, Pier. Ja. En ik zeg haast niet, want ik hier vanzelfs een lapke van teer. Een lapke van teer? Waarom dat? Nou, je hebt wel eens een piraat, jongen, net. Die had altijd een lapke van teer, dat jetsa. Omdat ze een eigen missen. Precies, jongen. Ik ken jaren doohest verstaan van piraten. Ja, ik hier doe ik maar in je haan. Onder de oren hier ik een hek. En een houten poort vanzelfs. Maar hoe kun je... Stel nou, Vanke, maar me net heel dit onderbreken, want dan kan ik net vertellen. Dus, ik kom in die burcht. En ik sloep dat door de gongen. Zie je hem voor je? Iselijke koud, wierte glibberige morgen en de vlier hielen dat begroeid met mos. Het zocht er spook eftig uit, maar lieke goed is er neer te vinden. Kerst net zien dat er een piratenhoofdman wennen had. Maar dan ging ik naar boven. Ik klim de stenen trap op, zo'n wenteltrap, en kom daar in een grote kamer. Nou, de eigen rollen me haast uit te hollen. Dat ene eeg dan. Want het weer alle keer mooi wordt dat hij. Het is haast net te beschrijven, zo mooi. Hier hier die man wennen, dat weer wel duidelijk. En midden in die kamer, die cel, kan ik beter zeggen, stier een skatkiste. Sterrende weer. Daar stier, grote om te zieken, hij stier gewoon iepen en bleed voor me. En doe? Ja, jongen.
Ja, het is een raar verhaal. Ik ga hem waskogen. Doet ik daarheen roen. Naar die kisten. Ik wie vanzelfs op mijn eerpest. Toen zeg ik hem in hier nog komen. Waar? Die piratenhoofdman? Nee, de oeriboeri. Ik schrok zo. Ik liet van schrik mijn dolk en mijn bielen vallen. Maar dat maakt het zijn leven. Daar schrok die oeriboeri weer van. Dat die doekte onder de skatkisten. Onder de kisten? Wie die oeriboer en zal iets? Ja, ze worden net zo grut. Nee, hij is zo'n beetje lieke grut als een moes, moest je voorstellen. Nou, Pier, doe hij stik in je jongen. Doe kerst het witte. Als een grutte moes, ja. Ja, goed, als een grutte moes dan. Maar wie pakken daar dan bang voor? Paak is toch niet bang voor een moes? Nee, maar wel voor een oeriboeri. Wat ook, Pier? Wij weten wel beter, hè? Wij zijn een avonturenman. Is het verhaal nou al uit? Ja, al haast. Ja, want doet ik wist, of tocht, dat er een oeriboeri onder die kisten zit, doet waste ik er net meer bij te komen. En ik ben in boeten gegaan. En waarom naar de boot? En doe? Doe ben ik piraten geworden. Ik word er niet meer met een meidje ha. Ja, ik skam me een beetje, joh, maar dat hoeft een oor net te weten. Maar het mooie is, doet ik letter waarom wie in Friesland. En werd timmerman worden wie, toen vond ik een nog volle gruttere schat. Hé? In een oud huis? Nee, gewoon op het dik. Wat? Een paak een skat voor? Wat wie het dan? Doe hij die schat ik wel kennen? Dat weer Beppe. Ach. Nou. Oh, jongens. Het is al wel let worden. Je moet nodig naar huis. Ik hoop je maar dat je hem vannacht lekker sliepen zullen. En net dromen van een oeriboeri. Kom je hem nijweken weg? Ja! Nou, goed dan. De theepot. Wat zie mooi in deze vies, de kopjes in haar reet. Daarom kom ik mooi de theepot. Een theepot voor mijn thee. Dan kom ik maar de theepot. Een theepot voor mij thee, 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 thee. Dan kom ik maar de theepot. Een theepot voor mij thee. Wat je mooie theeservies, theeservies, theeservies. Wat je mooie theeservies, de kopjes die in al reed. Wat je mooie theeservies, theeservies, theeservies. Dan kom ik maar de theepot. Een theepot voor mij thee, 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 thee. Dan kom ik maar de theepot. Een theepot voor mij thee. Thee, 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 thee. Oeh, denk erom. Ja. Nou, dit wie het alweer. Omhoorn. Hoi. Auw. Nou, hè.